Het verlet van meer wenningen is grut. En dat hield nevens NVM Friesland net alleen nog van jonge meesken. Als je nou starter bent, of je bent troststarter, of je bent senior, eigenlijk had iedereen wel last dat die wenning met gewoon geen troststroming had. Noodzakelijke vervroezingen die vinden we oplak. Alleen degenen die het graag wat oors willen, die willen remmen. En dat makke Ellie Loonstra uit Ingwerum ek mij. Na het versterren van haar man bleef ze in het keephoes wenjen. Maar na een skoft woe ze dochs wat oors. Ik dacht, ja, wat maak ik met al die ruimte? Mijn huis is een onderhoud daar. Ik ga een hele grote tuin. Ik vind het onderhoud zelf te volle. Dus ja, nou maar verhuis je. Ik maak je ruimte van over. Dus ja, toen kreeg ik bezichtigingen en koek het ik wel kwijt. Maar er kwam bij dat ik zelf geen plak rijden kon. Om meesken zoals Ellie troskomen te litten naar een oren wenning, maakt het nevens Wijmega net uit wat er correct bouwd wordt. Ja, op het moment dat in een doelgroep wat dost, dan krijg je troststroming. Dat zullen we in Zuid-Eerst-Friesland, in Heerenveen. Daar zijn heel veel dat de tussenwenningen daar verkocht worden. En daar zullen ik dat effect had op 200 inkapers, vrijstaande wenningen. En dan zullen dat daar een troststroom, zodat iedereen toch zijn wenning krijgt waar hij graag heen wil. Het wencongres van Joet is daarvoor het juiste plak om daar concrete ideeën te komen. Er zijn bouwers, er zijn woningbouwverenigingen, er zijn gemeentes. En iedereen moet zwaaien van hoe krijgen wij dat nou weer los en waar kunnen we wat doen. En dan is het heel mooi te zien dat een minister hier komt om de wichtigheid van zo'n congres om te gaan. Voor Ellie is er in elk geval goed nice. Na een tal jaren inskreun te staan, had ze een strittertje erop een hierwenning kregen. Ik ga verleden weekend er even in, jongen, en het is prachtig. Dus ja, ik leef er echt naar aan nou. Ik kan ook afscheid nemen van dit huis nou. Net omdat ik er heel hard uit maak, ik kan er naar leven. Dus het viel goed. En ik heb weer heel bot zin om opnieuw te beginnen.